Een muur stukken, hoe doe je dat? In deze aflevering ga ik een muur zelf stukken en laat ik jou stap voor stap zien hoe ik dat heb gedaan. Ga jij ook een muur stukken en wil jij weten hoe ik dat doe? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt je mede mogelijk gemaakt door Gouden Haantje Kwasten. Ga strijken met de eer. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ga jij hele leuke schildertips ontvangen, zodat jij als doe-het-zelf het voor elkaar kunt maken. Dus als jij nog geen abonnee bent en je wil geen fouten maken in jouw schilderwerk, zorg dat je hieronder abonneert op mijn kanaal en druk even op dat belletje, zodat je geen schildertip hoeft te missen. En in deze aflevering ga ik je laten zien hoe ik deze muur heb gestuukt. Om een muur te stukken heb je enkele basisvaardigheden nodig. Vandaag ga ik je de handelingen laten zien hoe ik deze muur zelf heb gestuukt. Voordat je verder gaat kijken, ik wil je duidelijk maken dat ik geen stucadoor ben en dat een stucadoor veel sneller is dan ik. Maar juist omdat ik geen stucadoor ben, wil ik je laten zien dat het mogelijk is om met enkele stappen toch wat muren glad te krijgen. En die stappen wil ik vandaag met je delen. Klik nog even rechtsonder op het gele icoontje of hieronder op de rode knop om te kunnen abonneren en we gaan snel van start. Voordat ik de muren ga stukken heb ik eerst de muren voorgestreken met betoncontact. Mijn ondergrond is namelijk van een niet zuigende steenachtige ondergrond. De betoncontact vormt een hechtbrug tussen de ondergrond en de aan te brengen gipspleister. Hoewel de muur al een lichte structuur heeft, is het zeer raadzaam om de muur toch eerst voor te strijken. Hierboven in de YouTube kaart en in de beschrijving vind je een kaart waarin ik je veel meer uitleg geef welke voorstrijk je precies nodig hebt voor welke type ondergrond. Ga dit dus zeker bekijken na dit filmpje, zodat je geen fouten maakt bij het voorstrijken. Ik plaats deze hoekstrip op deze hoek omdat de hoek vrij flauw is. Deze zet ik met een waterpas recht. Voor een normale hoek gebruik ik een hoekstrip voor een 90 graden hoek. De hoekstrippen zet ik eerst vast met gips, zodat deze wat kunnen drogen. En hier maak ik gebruik van een flexibele hoekstrip. Deze kun je zo kopen. Ik breng de stuklaag aan. Bedenk wel, deze hoef je nog niet gelijk helemaal glad aan te brengen. Als je hem te dun aanbrengt,
hoor je hem schrapen op de rode voorstrijk. Zorg dan dat je wat meer aanbrengt. Af en toe sla ik kleine stukjes over en ga ik met een kleiner schepje deze nog opvullen. Hier heb ik namelijk wat schroeven ingezet van gaten die nog open moeten blijven. Alle gaten zijn al netjes op hun plek, dus ik stuk er liever omheen dan dat ik alles nog opnieuw moet gaan boren. Met een grote stucadoorsrij maak ik de muur zo egaal mogelijk en laat vervolgens die laag wat drogen. Ik maak de laag nat met een wat hardere borstel om de toplaag weer week te maken. Als je de eerste laag hebt gedaan, dan zie je nog allemaal kleine rilletjes. En deze dingen kun je zo direct voor de tweede keer nog één keer de muur nat maken. En dan ga je hem nog één keer mooi glad trekken. De tweede keer dat je hem nat maakt, dan moet er geen structuur in komen. Maar dan is het puur om nat te maken om hem mooi glad af te kunnen strijken.
is klaar en droog na enkele dagen drogen. Hierna heb ik de muur helemaal glad geschuurd. Je kunt nu de voorstrijk aanbrengen. Koop hiervoor een voorstrijk waarop staat voorstrijk voor zuigende ondergronden. Dan zit je goed. De voorstrijk breng ik aan met een platte kwast, de 686 van Goudhaantje. Wil je liever een blokwitter hiervoor gebruiken, of zoals bij de vorige stap om de muur weer nat te maken, dan kun je ook de blokwitter Futura 381 van Goudhaantje toepassen. En wil je nog veel meer tips hebben wanneer je welke kwast het beste kunt gebruiken, zodat je geen zakkers of strepen krijgt? Bekijk dan het filmpje hierboven in de YouTube kaart of in de beschrijving. Daar vertel ik je veel meer over de kwasten en wanneer je welke toe moet passen. Zodra de voorstrijk droog is, kun je de muur gaan schilderen of behangen. In een volgende aflevering, die je hierboven in de YouTube kaart kunt vinden zodra die beschikbaar is, ga ik je nog laten zien hoe ik deze muren met Reno-vlies behang heb afgewerkt. Ik ga je dan ook de volgorde tonen met nog enkele bruikbare tips zodat jij het behang mooi en strak erop krijgt. Wil je die aflevering ook zien of geen fouten maken tijdens het klussen? Zorg dan dat je abonneert op mijn kanaal. Hier rechts in het scherm leg ik je alles uit over de kwast, zodat je geen strepen of zakkers hoeft te hebben omdat je de verkeerde kwast hebt gebruikt. Gun mij nog even een blauw duimpje en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!